Je krijgt alleen wat je wilt als je zelf een mens wordt. Kunt u dat dan? Mijn lief, braaf kind. Dat is wat ik doe. Het is mijn roeping, hoor. Ik help graag ongelukkige meisjes zoals jij. Arm gut, dat geheel ten einde raad is. In het verleden was ik niet bepaald een doetje. Heel begrijpelijk werd ik vaak een heks genoemd. Maar ik heb gedecideerd op een dag mezelf bekeerd. En heb me met mijn nieuw bestaan verzoend, toch? Ja, kijk, met toveren ben ik tamelijk behendig. Het is een gave die ik altijd al bezat. En de laatste tijd besteed ik mijn zorgen aan dat leed. Voor die stakkers heb ik steeds een zwak gehad. Wat zielig. Wat een kommer en kwel, zo triest, zo gemeen. Deze wilde graag wat dunner, die daar smachtte naar een vrouw en bied ik hulp aan. Ja, meteen. Oh, wat een kommer en kwel, wat rot, wat een sof. Ze verschijnen op mijn spreekuur smekend, help toch alsjeblieft, dan bied ik hulp aan. Nou en al. Maar soms kreeg een arme klant de betaling niet tot stand. En mijn methodes zijn dan niet zo erg subtiel. Klachten kreeg ik niet zo snel, want ik geef heel mijn hart en ziel aan al die kommer en kwel. Afgesproken dus. Maar als ik een mens word, kom ik nooit meer bij mijn vader en zusjes terug. Dat is waar, maar... je hebt je man. Het leven zit vol moeilijke keuzes, vind je niet? Oh, dan is er nog één ding, zeg. We hebben het nog niet over de betaling gehad. Alleen voor niets gaat de zon op, weet je. Maar ik heb niets om te... Ik vraag je niet erg veel. Kleinigheidje stelt niets voor. Je mist het echt niet. Wat ik van je wil is jouw stem. Maar zonder mijn stem... kan ik niet. Je bent toch mooi? Je smoeltjes leuk. En wat denk je dat de mooie vormen van een lekker vrouwenlijfie al niet doen? De mannen daar zijn niet gesteld op praatjes. Een vrouw die roddelt, vinden zij een zwets. Op het land is men gewend dat een vrouw zwijgt als decent. En bovendien, je hebt toch niets aan dat geklets? Nou, dat die mannen houden niet van conversatie. Een echte heer vermijdt dat als hij kan. Maar ze vallen bijna flauw voor zo'n schone, stille vrouw. Dus iemand die zijn mond houdt, krijgt een man. Kom maar met al je kommer en kwel. Ga je gang, kies maar voor hem. Laat me niet zo op je wachten, want ik heb nog veel te doen. Ik vraag niet veel, alleen jouw stem. Jij met je kommer en kwel. Het is triest, maar waar. Als je echt zo graag naar boven wilt, dan tal je geen moment. Pak die pen en zet je naam hieronder aan dit document. Het is voor de bakker wat ik heb. Die meid zegt nu vaarwel aan al die kommer en kwel. Beluga, subluga, een zeemeer, mijn stem komt naar mij. Larynxes, glaucitis en max laryngitis, lavotje aan mij. Homero! Ha ha ha.